Sommige artiesten verdwijnen langzaam uit beeld. Hun naam wordt minder vaak genoemd. Hun gezicht verschijnt steeds minder op televisie en weten de licht blijft vooral de muziek over. Maar bij Jerney Kaagman wilde die stilte anders. Alsof Nederland haar nooit werkelijk was vergeten. Ook niet in de jaren waren zich zelf steeds verder uit het openbare leven verdween. Op 6 augustus 2026 kwam het bericht dat wellen raakte. Jerney Kaagman, de markante stem en het onvergetelijke gezicht van Earth and Fire, was op 79-jarige leeftijd overleden. Haar familie maakte bekend dat zij al op 31 juli na een lang ziekbed was gestorven. De witwaard vond op haar eigen verzoek in besloten kring plaats. Voor wie haar alleen kende als het strenge jurylid with idols, was Jerney misschien de vrouw met de scherpe opmerkingen en de bijna onverstoorbare blik. Voor een ouder generatie was zij iets totaal anders. Een symbool van de Nederlandse popmuziek. Een vrouw die in een mannenwereld het podium ophieste met Earth and Fire nummers all seasons, memories en vooral weekend tot klassiekers maakte. Maar achter dat beeld zat een veel complexer leven. Een leven waarin ruim en kwetsbaarheid woorderen naast elkaar bestonden. Waarin een vrouw die ooit met een beweging van haar lichaam een complete televisiestudio kon laten kijken. Ooit in de liedje werd geconfronteerd met een ziekte die juist haar bewegingen steeds verder beperkte. Waarin haar beroemde gezicht, dat jarenlang onderwerp was van kritiek en speculatie, achteraf een stille waarschuwing bleek te bevatten die bijna niemand begreep. En misschien is dat wel waarom haar verhaal nu zo aangrijpt. Jerney Kaagman was niet alleen een zangeres die oud werd. Haar levensloop lijkt bijna uit twee totaal verschillende verhalen te bestaan. Eerst de vrouw die vrijheid, glamour en zelfvertrouwen uitstraalde. Daarna de vrouw die steeds meer moest loslaten. Het podium, de televisie, haar onafhankelijkheid. En wit in de leek ook de man met wie zich bijna een halve eeuw van haar leven had gedeeld. Om te begrijpen waarom haar dood zoveel meer betekent dan het verdwijnen van een bekende naam, moeten we terug naar een tijd waarin nog geen Earth and Fire was, geen weekend, geen blauwe catsuit en geen televisiejury. Toen was er alleen een meisje uit Den Haag. Een meisje dat nog niet kon weten dat haar stem ooit onderdeel zou worden van het collectief geheugen van Nederland. Jerney Kaagman werd op 9 juli 1947 in Den Haag geboren als Christina Henriette Kaagman. Lang voordat Nederland haar zou kennen als de zelfverzekerde frontvrouw van Earth and Fire, speelde haar leven zich in een wereld die veel kleiner en gewoner was dan de wereld waarin zich later terecht zou komen. Ze groeide op in het nauwelijkse Nederland, in een generatie waarin zeker van meisjes nog vaak wordt verwacht dat zich voor een veilige, de gelijke toekomst zouden kiezen. De spectaculaire popwereld waarin Jerney later zou belanden, bestond in haar kinderjaren nauwelijks. Toch was muziek al vroeg aanwezig. Op het Huygens Lyceum in Voorburg werd ze lid van het schoolkoor. Daarnaast zong ze in de schoolband The Rangers. Het waren bescheiden eerste stappen, maar achteraf zouden ze het begin blisken de zichten van een loopbaan die het tientallen jaren zou omvatten. Na haar schooltijd volgde Kaagman bovendien een secretaresseopleiding. Een keuze die laat zien hoe weinig vanzelfsprekend een professioneel artiestenbestaan toen nog was. Dat contrast is belangrijk, want we later alleen de glamoureuze Jerney zag. Met haar opvallende kleding, haar uitgesproken houding en de vanzelfsprekendheid waarmee zich voor camera stond. Zo gemakkelijk kunnen denken dat zich altijd voor het podium was gebeuren. Maar een carrière ontstaat zelden in een dramatisch ogenblik. Er zijn repetities waar niemand naar kijkt. Kleine optredens die nauwelijks worden herinnerd. Twitchfels die nooit in biografieën terechtkomen. En er is het langzaam groeiende besef dat iets wat er slechts plezier was misschien een bestemming kan worden. Bij Jerney was vooral haar stem moeilijk te negeren. Helder, krachtig en herkenbaar. Niet het soort stem dat eenvoudig verdwijnt tussen andere zangers. Er zat iets in dat later perfect bleek te passen bij de dramatische, soms symfonische muziek van Earth and Fire. De exacte details van haar gezinsleven hield Kaagman grotendeels buiten de publiciteit. Dat past bij een patroon dat later steeds duidelijker zou worden. Hoe opvallend zich op het podium ook kon zeggen, haar privéleven beschermde zich veel sterker. Dat onderscheid tussen publiek en privé zou gedurende haar hele leven blijven bestaan. Op het podium kon ze uitdagend zijn. In interviews kon ze scherp zijn. Op televisie kon ze streng zijn. Maar volledige toegang tot Jerney Kaagman kreeg het publiek eigenlijk nooit. Misschien maakte juist dat haar fascinerend. Ze stond tientallen jaren in het middelpunt van de Nederlandse entertainmentwereld zonder haar hele persoonlijkheid ter beschikking te stellen aan die wereld. En dan, in 1969, kwam het moment waarop haar leven werkelijk van richting veranderde. Ze was 22 jaar. Earth and Fire zocht een zangeres. En Jerney Kaagman kreeg de vraag die van een jong meisje uit Den Haag een van de bekendste vrouwen uit de Nederlandse popgeschiedenis zou maken. September 1969.
Jerney Kaagman wordt gevraagd om zangeres te worden van Earth and Fire. De Haagsband die was ontstaan rond de Brouwers Chris en Gerard Kurtz. Niemand kon op dat moment voorzien hoe bepalend die beslissing zou worden voor zowel Kaagman als de Nederlandse popmuziek. De aansluiting bleek bijna onmiddellijk bijzonder. Jerney had niet alleen de stem die de groep nodig had. Ze bezat ook iets wat veel moeilijker de produceren is, aanwezigheid. Wanneer ze op een podium stond, keek je naar haar. De band beschikte ondertussen over muzikanten. Die ambitie verder wilden brengen dan eenvoudige popliedjes. Earth and Fire ontwikkelde een geluid rock, progressive muziek, melodie en later steeds toegankelijkere pop samenvloeiden. Jerney's stem bleef tijdens die veranderingen een herkenbaar middelpunt. De eerste grote doorbraak kwam in 1970 met Seasons. Een compositie van Golden Earring gitarist George Kooijmans. Het nummer het begin van een reeks successen. Ruby is the One, Storm and Thunder, Maybe Tomorrow, Maybe Tonight en andere singles volgden. Maar in 1972 gebeurde iets wat de status van de groep definitief veranderde. Memories bereikte de eerste plaats. Plotseling was Earth and Fire niet langer alleen een interessante Haagse band. De groep behoorde tot de grote namen van de Nederlandse popscene. En midden tussen de muzikanten stond Jerney. Voor een vrouwelijke frontvrouw in de vroege jaren 70 betekende zichtbaarheid echter meer dan alleen erkenning voor haar stem. Er wordt gekeken naar haar. Haar kleding, haar lichaam, haar uitstraling, haar houding. En Jerney leek al vroeg de begrijpen dat een popster niet alleen wordt gehoord, maar ook wordt bekeken. In plaats van dat gegeven te ontkennen gebruikte ze het. Haar podiumstyle wordt steeds uitgesprokener. Ze verscheen in kleding die voor Nederlandse begrippen gewaagd kon zijn en combineerde glamour met iets coils en bijna futuristisch. Daarmee wordt Kaagman meer dan alleen de zangeres die de liedjes uitvoerde. Ze wordt het beeld van de band. Dat leverde bewondering op, maar maakte haar tegelijkertijd kwetsbaar voor een mechanisme dat haar later opnieuw zou achtervolgen. Hoe bekender haar uiterlijk werd, hoe gemakkelijker het publiek dacht dat het recht had om dat uiterlijk voortdurend te beoordelen. In de jaren 70 leek dat nog nauwelijks een probleem. De hits kwamen, de podia werden groter, de bekendheid groeide. Earth and Fire ontwikkelde zich muzikaal en Jerney groeide mee, maar hun grootste triomf moest nog komen. Aan het einde van het decennium verscheen een lied dat aanvankelijk helemaal niet zo vanzelfsprekend als wereldhit wordt gezien. Het Heat Weekend. En vanaf dat moment wordt Jerney Kaagman onsterfelijk in het Nederlandse popgeheugen. 1979 wordt het jaar waarin alles samenkwam. De stem, de muziek, de televisie, de uitstraling. En een outfit die decennia later nog altijd zou worden besproken. Weekend groeide uit tot de grootste hit uit de carrière van Earth and Fire en kende ook internationaal succes. Het nummer bereikte de hoogste regionen van de hitlijsten en werd uiteindelijk het lied waarmee de band voor miljoenen mensen voor God verbonden bleef. Maar muziekgeschiedenis bestaat soms uit meer dan geluid. Tijdens een optreden voor top-up verscheen Jerney Kaagman in een extreem strak blauw pak. Voor huidige maatstaven lijkt de commotie misschien moeilijk voor te stellen. Maar in Nederland aan het einde van de jaren 70 maakte het grote indruk. Het was sexy, futuristisch, gedurfd en onmiskenbaar Jerney. Volgens nos groeide het kostuum uit tot een van de iconische outfits uit de Nederlandse popmuziek en kreeg het uiteindelijk zelfs zijn plaats bij beeld en geluid. Daarmee had Kaagman iets bereikt wat slechts weinig artiesten lukt. Ze had niet alleen een hit gemaakt, maar een beeld gecreëerd dat zich in het culturele geheugen stelde. Wie de clip tientallen jaren later ziet, begrijpt waarom. Jerney lijkt geen moment toestemming te vragen om bekeken te worden. Ze bezit de camera? Dat was zeker in het Nederland van die tijd opvallend. Een vrouwelijke artiest, die seksualiteit niet uitsluitend presenteerde als iets waarvoor zich moest verontschuldigen, maar als onderdeel van haar eigen podiumidentiteit. Toch is het te eenvoudig om haar carrière uitsluitend tot uiterlijk te reduceren. Earth and Fire veranderde in de loop van de jaren sterk van style. De groep bewoog van progressive en symfonische rock naar toegankelijkere pop. Door al die veranderingen heen bleef Kaagman's stem een van de belangrijkste herkenningspunten. Succes bracht haar bovendien mogelijkheden buiten de band. Toen Earth and Fire in 1983 uitging, koos Kaagman niet voor een geruisloze terugtocht. Integendeel. In datzelfde jaar verscheen ze naakt in de Nederlandse Playboy. Vervolgens bracht ze soloalbums uit en lanceerde ze onder meer een eigen geur. Earth and Fire maakte later nog een korte comeback. Opnieuw toonde ze daarmee een eigenschap die haar hele carrière zou kenmerken. Jerney liet zich moeilijk in één rol opsluiten. Zangeres, sekssymbool, zakkenvrouw, bestuurder, televisiepersoonlijkheid, belangenbehartiger. Toen haar eigen zangcarrière minder centraal kwam te staan, bleef ze de muziekwereld niet alleen trouw, ze koos er zelfs voor om invloed achter de schermen uit te oefenen. Ze werd voorzitter van muzikantenvakbond BV Pop, werkte in de jaren 90 als manager BJ Radio Noordzee Nationaal en werd in 2000 directeur van Stichting Conomus,
later boomerculture. Daar zette zich onder andere in voor de positie en auteursrechten van artiesten. Bij haar afscheid in 2009 werd ze benoemd tot ridder in de orde van Oranje Nassau. Dat deel van haar nalatenschap raakt soms ondergesneeuwd door het beruimde blauwe pak. Maar misschien zegt het minstens zoveel over haar. Jerney wilde niet alleen op het podium staan. Ze wilde ook dat artiesten serieus werden genomen wanneer de spots uitgingen. En juist toen leek alsof haar carrière langzaam de waardige vorm van een gevestigde popveteraan aannam, verscheen ze opnieuw op een plek waar heel Nederland naar keek. Niet als zangeres, maar als jurylid. Idols maakte Jerney Kaagman opnieuw beroemd. Alleen zou die nieuwe bekendheid uiteindelijk een onverwacht pijnlijke keerzijde krijgen. Toen Idols vanaf het begin van de jaren 2000 een televisieverschijnsel werd, ontdekte een compleet nieuwe generatie Jerney Kaagman. Voor veel jonge kijkers was zij niet de zangeres van Weekend. Zij was die strenge vrouw uit de jury. Van 2002 tot 2008 zat Kaagman in het programma en haar optreden werd al snel onderwerp van discussie. Ze kon scherp oordelen. Ze hoefde kandidaten niet kunstmatig gerust te stellen. En juist daardoor past ze perfect in een televisieformat waar een jurylid en bijna net zo belangrijk werden als de deelnemer zelf. Maar publieke aandacht kan generello zien. Er wordt niet alleen gesproken over wat Jerney zei. Er wordt voortdurend gesproken over hoe Jerney eruit zag. Kijkers en media richten zich met neem op haar steeds weer gezichtsuitdrukking. Speculaties over cosmetische ingrepen en botox doken op. Haar gezicht wordt behandeld alsof het publiek bezit was. Het is achteraf een van de meest pijnlijke hoofdstukken van haar publieke leven. Want wat mensen zeggen als ijdelheid, bleek iets totaal anders te zien. Wat voor sommigen aanleiding was tot grappen, was mogelijk alleen een symptoom van een ernstige neurologische ziekte. Nos beschreef later dat haar bekende pokerface achteraf tot de eerste tekenen van Parkinson behoorde. Daarmee kreeg dat ook de televisiebeeld een andere betekenis. Ian vrouw zit voor miljoenen kijkers. Mensen denken te weten waarom haar gezicht verandert. Ze oordelen, ze lachen, ze speculeren. Maar ze draagt een probleem waarvan de werkelijke omvang nog niet volledig zichtbaar is. Dat is misschien wel de hardste prijs van Rome. Anderen denken dat alles wat ze aan Josien ook door hen mag worden verklaard. Jerney had haar hele carrière controle gehad over haar imago. Het blauwe pak was één keuze. De glamour was één keuze. Haar scherpe juryhouding was één keuze. Maar Parkinson zou langzaam delen van die controle overnemen. En voor een vrouw weer aanwezigheid altijd zo nauw verbonden was geweest met controle over haar stem, haar lichaam en de camera, kon bijna geen contrast groter zijn. Achter de publieke Jerney bestond een relatie die opmerkelijk lang buiten de gebruikelijke showbiz-dramatiek bleef. Sinds 1974 was zij samen met bassist Bert Reiter. Reiter had naam gemaakt bij Focus en stapte later over naar Earth and Fire. Muziek bracht hen samen, maar hun verbinding zou veel langer standhouden dan de bands waarvan ze deel uitmaakten. Bijna 50 jaar deelden ze hun leven. Dat is opvallend in elke wereld, maar misschien nog meer in één industrie waren tournees, bekendheid, ego's en voortdurend publieke belangstelling relaties via onder druk zetten. Jerney en Bert maakten van hun liefde echter geen permanente mediasoap. Ze hoefden hun relatie niet voortdurend uit te leggen aan tijdschriften. Ze trouwden niet, maar bleven decennia lang samen. Hun verhaal zat minder in grote verklaringen dan in continuïteit. En juist in de latere jaren kreeg die relatie een andere betekenis. Toen Parkinson Jerney steeds sterker beperkte, werd Bert niet alleen haar partner, maar ook een belangrijke steun in haar dagelijks leven. In een interview uit 2016 sprak Kaagman ongewoon open over haar situatie. Zonder Bert zou zelfstandig thuis blijven volgens haar niet meer mogelijk zijn. Ze wist wat zijn aanwezigheid betekende en wist ook wat er zou gebeuren wanneer hij zou wegvallen. Die woorden zouden jaren later bijzonder aangrijpend worden, want Bert viel inderdaad weg. In maart 2022 overleed hij op 75-jarige leeftijd. Jerney had op dat moment haar vertrouwd partner van bijna een halve eeuw verloren. Ze woonde inmiddels in het Rosa Spierhuis in Laren, een woon- en werkcentrum voor oudere kunstenaars en wetenschappers. Voor de buitenwereld was het de dood van een bekende bassist. Voor Jerney verdween de man die een groot deel van haar volwassen leven naast haar had gestaan. De man die haar had meegemaakt voor dat weekend een klassieker werd. Die de Rome had gezien, de veranderingen, de televisie, de ziekte en uiteindelijk haar toenemende afhankelijkheid. Het is verleidelijk om in een artiestenleven vooral naar de spectaculaire momenten te kijken. Naar nummer 1 hits, prijzen en televisieoptredens. Maar misschien vertellen de stille jaren meer. De vraag wie er nog naast je zit als niemand meer applaudisseert. Bij Jerney was dat heel lang Bert. Na zijn dood werd haar wereld opnieuw kleiner. Niet lang daarna zou duidelijk worden hoe zwaar haar ziekte inmiddels was geworden. Het grootste keerpunt in Jerney Kaagmans leven was geen classic showbiz-schandaal. Het was veel ernstiger. In 2012 maakte ze openbaar dat ze de ziekte van Parkinson had. De onthulling veranderde onmiddellijk de manier waarop jaren van publieke opmerkingen over haar uiterlijk moesten worden bekeken.
De stieve gezichtsuitdrukking waarvoor ze als idols, jurylid zoveel commentaar had gekregen, bleek niet simpelweg het resultaat te zijn van cosmetische keuzes, zoals herhaaldelijk was gesuggereerd. De werkelijkheid was injecte. Jerney reageerde niet alsof ze zich daarvoor wilde verstoppen. Integendeel. Ze besloot open over Parkinson te spreken en vertelde destijds dat ze daarmee in voorbeelden steun voor anderen wilde zien. Daarmee draait ze de rollen bijna om. Jarenlang had het publiek naar haar gekeken. Nu dwong Jerney het publiek om opnieuw te kiezen. Niet naar een beroemd gezicht dat volgens sommigen te strak stond, maar naar een mens met een neurologische ziekte. Het was ook een confronterende les over publieke beeldvorming. Hoe snel mensen conclusies trekken. Hoe gemakkelijk uiterlijk wordt veroordeeld. En hoe weinig we soms werkelijk weten over wat zich achter een gezicht afspeelt. Parkinson veranderde daarna steeds meer van abstracte diagnose in dagelijkse werkelijkheid. Aanvankelijk wist Kaagman, nog relatief, zelfstandig te functioneren. Ze trok zich steeds verder uit de openbaarheid terug en verscheen nog slechts sporadisch. In 2016 zei ze dat haar toestand van dag tot dag kon verschillen. De ene dag ging beter dan de andere, maar de ziekte stopte niet. In 2024 werd naar buiten gebracht dat Jerney intensief zorg nodig had. Haar conditie was verslechterd, lopen werd moeilijker, haar spraak ging achteruit en ze kon niet meer aanwezig zijn bij een bijeenkomst rond Earth and Fire omdat ze te ziek en snel vermoeid was. Dat beeld staat bijna reed tegenover de Jerney uit 1979. De vrouw die ooit in dat blauwe pak vol zelfvertrouwen over het podium bewoog, wordt geconfronteerd met een ziekte die beweging juist steeds moeilijker maakte. De stem die miljoenen mensen hadden herkend wordt zwakker. De vrouw die ooit urenlang bekeken werd, verscheen nauwelijks nog. Maar wie allen naar het verlies kijkt, mist een essentieel deel van haar verhaal. Want Jerney had besloten dat ze zich voor Parkinson niet zou schamen. Dat is misschien geen overwinning in de klassieke betekenis. De ziekte verdween er niet door. Maar ze nam wel iets terug wat ziekte en publieke kritiek haar hadden geprobeerd af te nemen. Het recht om zelf betekenis te geven aan wat haar overkwam. De laatste fase van Jerney Kaagmans leven speelde zich grotendeels buiten camera's af. Dat was bijna het tegenovergestelde van de wereld waarin ze beroemd was geworden. Geen top-up, geen uitzinnige zalen, geen kandidaten die gespannen op haar oordeel wachten, geen nieuwe hits. In plaats daarvan kwamen zorg, rust en steeds grotere fysieke beperkingen centraal te staan. Na het overlijden van Bert Reiter in 2022 werd die periode nog intimer en kwetsbaarder. Toch was Jerney niet vergeten. In augustus 2023 ontving ze een Lifetime Achievement Award voor zowel haar zijn carrière als haar inzet voor de belangen van popmuzikanten. Ze leert toe een wetten blijk te zeggen dat ze het eerbetoon zelf nog kon meemaken. Dat moment zegt veel. Er bestaat een merkwaardige gewoonte om artiesten pas massaal te eren wanneer ze er niet meer zijn. Bij Jerney kwam een belangrijk eerbetoon terwijl ze het zelf nog kon ontvangen. Alsof haar omgeving wilde zeggen, we herinneren ons niet alleen wat je ooit was, we zien je ook nu. Tegelijkertijd werd haar gezondheid steeds brozer. In 2024 bleek dat ze zo ernstig verzwakt was dat bepaalde publieke bijeenkomsten niet meer haalbaar waren. En uiteindelijk kwam het onvermijdelijke einde. Jerney Kaagman overleed op 31 juli 2026, enkele weken nadat ze 79 was geworden. Haar familie maakte het overlijden op 6 augustus bekend. De uitvaart vond, zoals ze zelf had gewenst, in besloten kring plaats. Die keuze past opmerkelijk goed bij de tegenstelling die haar leven kenmerkte. Een zeer publieke carrière, een zeer privé afscheid, geen laatste groot podium, geen zorgvuldig geregisseerde finale voor televisie. Alleen de mensen die het dichtbij genoeg stonden om aanwezig te zien. Misschien had Jerney na een leven lang bekeken te zien het recht verdiend om ongeveer afscheid te nemen. Wat bleef er uiteindelijk van een artiest over? Een paar foto's? Een verzameling platen? Een lied dat toevallig opnieuw op de radio komt? Bij Jerney Kaagman is het antwoord groter. Allereerst bleef natuurlijk de muziek. Seasons, memories, storm and thunder. Maybe tomorrow, maybe tonight. En vooral weekend. Nummers die. Niet alleen herinneringen oproepen aan een band, maar aan een compleet tijdperk uit de Nederlandse popgeschiedenis. Maar haar betekenis beperkt zich niet tot Earth and Fire. Jerney behoorde tot een generatie vrouwen die zichtbaar moesten worden in een industrie waarin de macht achter de schermen voornamelijk bij mannen lag. Ze gebruikte glamour zonder zich er volledig door te laten definiëren. Later ging ze zelf achter die schermen werken. Als voorzitter van BV Pop en als bestuurder bij de Economist Boomer Cultuur zette ze zich in voor artiesten en hun rechten. Die inzet leverde haar uiteindelijk onder meer een koninklijke onderscheiding en de Hans Kosterman-prijs op. Daarmee ontstaat een interessanter beeld dan alleen de zangeres in het blauwe pak. Jerney was tegelijk performer en belangenbehartiger, icoon en bestuurder. Popster en iemand die begreep dat muziek ook arbeid is en dat artiesten bescherming nodig hebben wanneer de glamour afvoert. Ook haar periode bij idols hoort bij haar nalatenschap. Ze bracht die een vorm van directheid met die soms hard wordt gevonden, maar die haar opnieuw herkenbaar maakte voor een generatie die Earth and Fire nooit in zijn hoogtijdagen had gezien. En vervolgens kwam Parkinson.
Misschien wordt juist dat laatste hoofdstuk ooit in de leek even belangrijk als haar grootste hits. Niet omdat ziekte haar carrière definieert, maar omdat haar openheid leert zien hoe anders een beroemd persoon eruit kan zien wanneer de controle over het publieke beeld wegvalt. De spot waarmee haar pokerface ooit wordt bekeken, wordt achteraf een pigeonlijke herinnering aan hoe gemakkelijk mensen oordelen. Jerney's verhaal vraagt daarom bijna vanzelf om een andere manier van te kijken. Niet alleen hoe mooi was haar stem, maar ook hoe behandelen we iemand wanneer die stem zachter wordt. Niet alleen hoe spectaculair zag ze eruit, maar ook wat gebeurt er wanneer haar lichaam verandert. Niet alleen hoeveel applaus kreeg ze, maar ook wie bleef naast haar zitten toen het applaus was verdwenen. In Jerney's geval was dat jarenlang writer. En misschien maakt precies dat haar levensverhaal zo menselijk. Er zit een bijna onbedoelde melancholie in het feit dat Jerney Kaagman voor altijd verbonden zal blijven met een lied dat weekend heet. Een weekend is kort. Het komt, het lijkt even alles stil te zetten, en voor je het weet is het voorbij. Een mensenleven duurt veel langer, maar wanneer we terugkijken lijkt ook dat soms verbazingwekkend kort. Jerney was ooit het meisje in een schoolkoor in Voorburg. Toen werd zich de jonge vrouw die bij Earth and Fire kwam. De stem van Memories, het gezicht van Weekend. De vrouw in het beroemde blauwe pak. De soloartiest. De bestuurder. Het strange jurylid. De partner van Bert. De vrouw die Parkinson kreeg. En weet in de leek een oder artiest die steeds verder uitbeeld verdween terwijl haar muziek juist bleef bestaan. Op 31 juli 2026 stopte haar eigen verhaal. Ze wordt 79 jaar. Maar een artiest verdwijnt niet helemaal op het moment dat een leven eindigt. Niet zolang ergens een radio wordt aangezet en die eerste herkenbare tonen klinken. Niet zolang iemand beach het zien van een oude top-up opneemt om middelijk dat blauwe pak herkent. Niet zolang een voormalige idolskieker zich haar scherpe blik herinnert. En niet zolang haar openheid over Parkinson mensen eraan herinnert. Dat achter elk publiek gezicht een werkelijkheid kan schuilgaan die we vanaf onze bank nooit volledig kunnen begrijpen. Misschien is dat waarom het verhaal van Jerney Kaagman Nederland nu zo raakt. Niet omdat haar leven alleen tragisch was. Dat was het juist niet. Het kende succes, vrijheid, liefde, strijd, verlies, erkenning en wetendelijk kwetsbaarheid. Het was een compleet leven. En misschien is de belangrijkste vraag daarom niet hoe Nederland afscheid neemt van Jerney Kaagman. Misschien is de vraag wat we van haar willen blijven onthouden. De glamour, de stem, de moed, de liefde met Bert, de vrouw die artiesten verdedigde, of dat in een beeld uit 1979, waarop ze voor de camera staat alsof niets of niemand haar ooit van haar plaats zal krijgen. Waarschijnlijk heeft er geen keuze de woorden gemaakt. Zij was het allemaal. En nu Jerney Kaagman er niet meer is, blijft een merkwaardige troost over. De vrouw is stil geworden, maar de muziek niet.